Extra meldt dat er spanning is in de coalitie over een Facebook-bericht dat minister Marilyn Alcalay van Onderwijs heeft geschreven. Ze ligt momenteel onder vuur omdat ze tegen de regels in als minister ook actief is als directeur van een stichting die de belangen van studenten behartigt. Ze moet zich hiervoor in het parlement verdedigen. Die vergadering is echter al meerdere keren uitgesteld. Op Facebook heeft Marilyn Alcalay deze week gezegd dat ze in ieder geval niet als minister voor verzekeringsmaatschappijen heeft gewerkt, dat ze geen aandelen heeft in een verzekeringsbedrijf en dat ze geen beslissing heeft genomen in de ministerraad om er zelf beter van te worden. Volgens sommigen in de coalitie is dat een onacceptabele verwijzing naar oud-minister Steven Martina, die vorig jaar moest aftreden. Een van de politici die zich het felst heeft uitgesproken tegen de Facebook-post van minister Marilyn Alcalay is staatslid Eugène Cleopa. Volgens hem is de post van minister Marilyn Alcalay volstrekt onacceptabel en kan hij het niet tolereren dat er binnen de coalitie op deze manier met elkaar wordt omgegaan. Hij eist op zijn minst excuses van de minister. Het ministerie van Volksgezondheid houdt de ontwikkeling van het zogenaamde coronavirus nauwlettend in de gaten. Momenteel is er nog veel onduidelijk over het virus en is er ook geen sprake van besmettingen buiten Azië. Op dit moment zijn meer dan 500 mensen in China besmet. Het virus wordt via de adem overgebracht. Het Curaçaose ministerie raadt dan ook iedereen op Curaçao aan om bij het niezen en hoesten de mond en neus bedekt te houden en vaker de handen te wassen dan normaal. De situatie binnen het rijbewijskantoor is erg slecht, zo zeggen verschillende rijlesinstructeurs vandaag in de Extra. In het verleden waren er vaker misstanden, maar nu moet iemand 4 maanden wachten voordat hij kan afrijden voor zijn auto. Mensen die hun rijbewijs willen halen voor de motor hebben helemaal geen mogelijkheid daartoe. Er zijn geen examinatoren, nauwelijks 2 die af en toe werken, zeggen de instructeurs. En ze vragen daarom hulp voor de situatie. Het Openbaar Ministerie wil meer dan $500.000 in beslag nemen van de Venezolaanse Yahaira Núñez Toro. Deze vrouw is onlangs veroordeeld tot 30 maanden gevangenisstraf in de zaak Freedom. Freedom gaat onder meer over mensensmokkel en misbruik van vrouwen die in een nachtclub te werk werden gesteld. Núñez Toro zou hen onder meer hebben gedwongen vele uren te werken en seks te hebben met klanten. Volgens het Openbaar Ministerie was er sprake van moderne slavernij in deze zaak. De Curaçaose politie roept iedereen op zich te melden die tips of informatie heeft over de moord van afgelopen maandag in Cerro Papaya. In de Caia Brisa werden maandagavond een 36-jarige man en een 18-jarige vrouw vermoord. Het gaat de politie vooral om mensen die maandagavond daar in de buurt waren en misschien iets hebben gezien. Ze kunnen de politie bellen op 917 of via de anonieme lijn 108. Functionarissen van het X-team, dat is het milieuteam van de politie, hebben een man op de Rooseveltweg 48 uur gegeven om zijn autowrakken op te ruimen. Er is sprake van een autokerkhof op de Rooseveltweg en dat is gevaarlijk voor de carnavalsroute die daar langs loopt. De man heeft eerder hiervoor vastgezeten. Nu heeft de politie hem 48 uur gegeven. Zo niet, dan zullen er andere maatregelen worden genomen.